Liefde is elkaar. Liefde. Wat is dan liefde? Liefde is elkaar gewoon aanvullen in het leven en elkaar juist verder helpen. En niet, gewoon dat je jezelf beter voelt met elkaar en elkaar gewoon goed kan helpen, elkaar super tof vindt en gewoon een mooi vet koppel bent dat samen wil leven. En ook liefde, niet met koppels, gewoon liefde voor je naaste. Konijnen. Mm-hmm. Konijnen, oh. Hij heeft 2 konijnen. Ik heb ze gewoon nog niet ontmoet. En dat doet me pijn. En zij houden die konijnen achter van mij. Ik geloof absoluut in de ware, maar niet in maar 1 ware. Ik denk niet dat er 1 ware is. Nee. De ware. Ik denk dat er gewoon, ik bedoel, toevallig zijn er heel veel mensen die in hetzelfde dorp hun liefje tegenkomen en die blijven altijd bij elkaar. Uiteindelijk kan je met iedereen misschien wel gewoon heel goed samenleven en maatjes worden. Ieder stadje en ander stadje. Mm-hmm. En nou, ik heb niet zo lang gewacht met poepen, want ik kan overal poepen ook. Ik vind het ook, als je moet, dan moet je. Het is wel zo dat wij een eerste uitje hadden en daar hadden we een supersonische hotelkamer en er was dus geen deur die echt goed dicht kon. Dat was shit. Shit. Best, maar ik kan wel extreem dat ik wel met de deur open soms, omdat ik dan nog door wil praten. En daar is geen behoefte aan bij mijn werk. Maar dat doen wij wel eens. Ja, dat doe ik wel. Ja, ik geloof wel in liefde op het eerste gezicht, maar soms pakt het dan niet helemaal zo uit. Maar wel dat je denkt, wow, wie is dat? Ik heb ook niet dat ik denk van, nou, ik weet zeker dat jij mijn volgende relatie, dat heb ik zeker niet. Liefde op het eerste gezicht, dat is alleen dat. En daarna kan je erachter komen, oh, wat een nare persoon. Dan weet je toch helemaal niet of het liefde is? Dan is het gewoon aantrekkingskracht. De vraag is toch, geloof je in liefde op het eerste gezicht? Dat je gewoon iemand kan zien, pat, boom, ja. Ja, maar dat is niet liefde, dat is een soort van opgewondenheid. Ja, oké, aantrekkingskracht op het eerste gezicht. Mm-hmm. Ja. Nou, dan geloof ik niet in liefde op het eerste Kijk, gezicht. Kijk, nu heb ik hem terug. Nu heb ik hem terug. Nou, zo gaat het dus bij een tijd. Nu heb ik het gewonnen. Ja. Oh, sorry.